gedachte was dat ik dan minister van Volkshuisvesting zou worden. Want het grote probleem in politiek opzicht was toen de Volkshuisvesting. En dat waren de gevechten tussen Hans van het Doel en Hans Wiegel in die tijd. Jij moet dat gaan doen. En ik vond dat ik dat niet kon. Maar ik vond ook dat ik geen nee kon zeggen. Dus ik zat er ontzettend tegenaan te hikken. Dus toen ik in de auto zat op weg naar de Raad van State, hè, een burger. Ja. Toen wist ik niet wat mij gevraagd zou worden. Ik hoopte ontwikkelingssamenwerking, mijn vak, mijn onderwerp. Ja. En ik vreesde Volkshuisvesting. Dus ik... En ik wist ook op dat moment dat ik daar naartoe reed niet wat ik zou zeggen. Ik ben echt een denial adept. Hij heeft me voor zich gewonnen door de manier waarop hij opereerde. Intellectueel en politiek. Terwijl ik daarvoor, op een afstand dat ik hem niet kende, vond ik hem maar een eigenwijze man. Maar nee, hij won mij binnen een week voor zich. Ik had van hem geleerd dat het heel verstandig is om de hele dag alles op te schrijven. Dus hij zat altijd met die multo's voor zich. Altijd. Dat heeft hij tot zijn dood toegedaan, geloof ik. En dat ben ik ook gaan doen. Je moet opschrijven. Je kunt terugkijken, het helpt je reflecteren. Dus het is een buitengewoon nuttig richtsnoer eigenlijk. En ik tot 2017 heb ik dat gedaan. Ik heb dus een dikke 20.000 blad handgeschreven, bladzijden. Met al die dingen. En ik ben dat later ook gaan documenteren. Dus ik zei van, nou ja, die paragraaf voor de regeringsverklaring, die morgen, nou, die schrijf ik zelf wel, want ik vertrouw natuurlijk die mensen niet. En ja, goed, dat accepteerde men. Maar, en dat is toch een belangrijke anekdote op zichzelf over de relatie tussen ministers en ambtenaren. Jan Meijer vroeg toen, dat hij dat gedaan had, van, vind je het goed dat ik hem even lees? Ja, dat kon ik hem natuurlijk niet ontzeggen. En nou, tot mijn grote verbazing bracht hij een verbetering aan. Hij verbeterde het tekst, hij maakte het beter. Ik weet niet meer hoe, maakt niet uit. Ik kon alleen maar constateren, verrek, beter. Dus hij won mij voor zich. Hij was loyaal. Want niet alleen deskundig, maar hij was ook loyaal. Hij stapte over naar een nieuwe beleid. Hij heeft gezegd, je bent je eigen directeur-generaal. En nou, die opmerking ben ik ook nooit vergeten. Het was waarschijnlijk ook kritisch, bemoeide misschien te veel. Maar dat was mijn manier van werken. Ik maakte wel eens een foutje in het begin. In de Kamer weet ik nog wel dat ik heel enthousiast een keer een toespraak hield in Rijswijk of zo. En had ik kritiek op D66, PvdA, Nieuw Links. En toen zat Jan Vis, zat in de salamistiek, ving Jan Vis vast. Ja. En dat kwam de voorpagina van de NRC. Ja, ja. Dus, nou, goed, dat was dus een fout. Je leert een departement leiden, je leert je ambtenaren vertrouwen, daar ga je ook kijken. Je leert politiek te bedrijven. Dat is natuurlijk toch met vallen en opstaan, maar ik viel minder dan ik kon. En ik had natuurlijk het grote voordeel als minister dat ik 2 jaar Kamerlid was geweest. Want dat is, ik vind dat, het is zo moeilijk voor een minister die geen politieke ervaring heeft. Dat heb ik natuurlijk gezien toen ik wegging als minister van Milieu. Jaren later, toen kwamen de ministers die hadden geen enkele ervaring en dat liep helemaal nooit goed.
Ja, dus dat had ik niet. Maar de Kamer open benadert je ook anders wanneer je een van hen bent geweest. Ik kon met Lubbers heel goed opschieten. We waren jaargenoten in Rotterdam. Ik kende hem. Ik was president van SSR, hij was president van Sanctus Laurentius. Dus we hadden samen zaten met Onno Ruding en Nelly Smit-Kroes in 1960 in de Rotterdamse studentenraad. Vijven, en er was er nog één. Een ander. Maar dus we kenden elkaar allemaal. Dat was allemaal goed. Ik kon met hem overweg, heel goed overweg. Onderhandelen, continu praten. Hoe moet dat? Ik had maar één beleidslijn voor mezelf. Zorg dat je... Ik was toeristengids geweest in mijn studententijd. En ik wist, je moet dus alles weten wat er gebeurt. Dus je staat het eerste op van iedereen, je gaat het laatste naar bed. Als iedereen naar bed, dan ga jij naar bed. Dus je moet weten waar mensen zijn. Het waren ook jongere reizen geweest, of zo wat. Hè? Weten waar je mensen zijn, zodat. Dus ik heb die vergaderingen voorgezeten, wekenlang, op die manier. Wie praat met wie? Je wordt er op een gegeven moment bedreven in hoe je dus van grote vergaderingen, kleine vergaderingen weet te maken en toch iedereen mee krijgt. Kijk, je moet niet zelf gaan schrijven. Dat heb ik ook. Ik heb later geleerd, echt op basis van die ook. Ik heb ook later college over gegeven. Hoe leid je multilaterale onderhandelingen? En een van de dingen was, je moet geen enkele tekst is te jouwe. Want dan word je afgeschoten. Huh? Geen enkele tekst is te jouwe. Dus je moet mensen laten schrijven. Dat is hun. Ik kon nooit met zelfs geen non-papers. En soms ging dat in het kabinet ook wel van hart tegen hart. Ik herinner me dat Vredeling een keer over die leverantie van vliegtuigen, die hield, ik ga weg. Ik doe niet meer mee. Trok zijn regenjas aan, we zaten daar in het katshuis. En hij stond met de deurklop in zijn hand, met zijn regenjas aan al. En zo ging het gesprek door. Dat zijn beelden die je nooit vergeet. Maar goed, hij ging niet weg. Ja. Huh? Maar het duurde wel heel lang. Dat ging. En Lubbers natuurlijk ook een paar keer. Lubbers schreef iedere keer weer een brief. Lubbers schreef brieven. Ja. Dan heb je weer een brief van Lubbers. Ja. Huh? De blauwe brieven van hem. En hij is ook wel eens weggegaan. Ja. Joop wist niet of hij nog een minister van Economische Zaken had. Want we lieten het niet weten. Ach, het waren anekdotes. Maar de persoonlijke verhoudingen waren prima. En we kwamen er ook altijd uit. Zelfs met Van Acht, behalve dan op dat laatste moment. Dan ging dat niet meer. We hadden een aantal ambassadeurs in de wereld. Van buitengewoon hoog niveau. Ik herinner me bijvoorbeeld één naam, die was ambassadeur geweest in Washington en in Moskou, Tamlons Bakker. Ja. Die stond bekend om zijn zeer diepgravende analyses van het land waarin hij werkte en relaties. Dat had ook buitengewoon veel nut. Hè. En ik geloof dat Schiff was ook ambassadeur geweest en dan kon dat ook. Hè. En zo had je er meer, de Ranitz, hè, in Parijs. De buitenlandse zaken was wat dat betreft echt fantastisch goed georganiseerd wat betreft de informatievoorziening uit de wereld. Ik voegde daar heel veel aan toe doordat ik, want dat heb ik van Van der Stoel voor elkaar gekregen, dat vond hij goed. Ik wilde dus meer deskundige ambtenaren, ja. Niet alleen maar. En die ontwikkelingsambtenaren waren eigenlijk, want je mocht wel een beetje voorkeur hebben. Het was allemaal wat jonger en wat progressiever dan de rest. Ja.
Maar ik wilde ook artsen, ik wilde ook Wageningers, ik wilde... En toen hebben we georganiseerd dat ik een verhoging zou kunnen krijgen van 100 in de personeelsterkte. Dat waren dan externe ambtenaren, die werden ambtenaren, maar die hoefden niet via het klasje te komen. Officieel was de voorzitter van de onderraad was de minister-president zelf, maar soms dan was het de vice-minister-president. Hè? Dat hing er helemaal vanaf. Het was nooit de coördinerende bewindspersoon. Die zat er dan bij als coördinerende bewindspersoon. Moet je overigens nooit willen zijn, coördinerende bewindspersoon. Nee, dat is een ramp. Ja, mijn uitgangspunt was: ontwikkeling is alles. Het is niet economie, het is niet politiek, het is alles. En ontwikkelingssamenwerking. Waarom zit ik hier? Ik ben de minister voor ontwikkelingssamenwerking. En even wat wij doen vanuit Nederland heeft gevolgen voor het buitenland, voor ontwikkelingssamenwerking, voor zwakke landen. Nou, die zitten niet aan tafel. Ik ben hun stem. Dat was... Dus ik moet die belangen heel verdedigen als wij iets beslissen over wat dan ook. 18, 17, 16, maar je moet 6 uur slapen is een beetje weinig, maar privéleven heb je niet. Dat is gewoon als je minister 16, 17, dat is het wel. Dus die gaat gewoon s'avonds door totdat je naar bed gaat. Ik dronk niet meer. Dat scheelt ook. Gestopt tijdens het minister? Nee, ik was gestopt met drinken, überhaupt. Ik had veel gedronken in de jaren 70. Oh. En bij de 84 ben ik geheel onthouden geworden. En toen merkte ik wat een fysieke verbetering dat ook inhoudt. Ik heb nooit meer 1 druppel alcohol gedronken na het moment dat ik zelf beslist heb. Ik stop ermee. Ik had heel erg geprobeerd om te minderen, het lukte nooit. Toen minder drinken, hup, begint het weer. Dus ik dacht, nou, er is nog maar 1 oplossing. Stoppen. Ja. En die 16 à 18 uur per dag? Nou ja, dan heb je dus... als je dus niet drinkt... Ik liep ook hard, hè. Ik ging vanuit het departement een half uur het Haagse Bos in. Zaterdag hoor je een normale werkdag, omdat je natuurlijk altijd vergaderingen en toespraken had. En zondag moest je echt je hele... Ik had 7 tassen. Niet grote, dikke tassen. Nou ja, 5 soms, maar soms ging het tot 7 door. Ja. En dat moest allemaal toch worden doorgeakkerd. Ja. En je las het ook. Ik vond het buitengewoon interessant. Het was nooit, hè. Je moest natuurlijk ook wel reageren. Mm-hmm. Je leerde ook trucjes. Maar je kon niet alles echt helemaal zo doorlezen. Wat waren dan de trucjes? Op een bepaalde bladzijde een opmerking maken. Ik had uitonderhandeld al in de jaren 70 met Kooijmans. Toen was dat de minister van ontwikkelingssamenwerking zou worden ingeschakeld zodra wapenleveranties waren aan ontwikkelingslanden. Het ging toen over Indonesië. Dat was ook met de corvettenleverantie toen. Dat was een probleem geweest met Van der Stoel. Maar ik had geen conflict met Van der Stoel. Hij vond het eigenlijk ook, maar het liep verkeerd, die leverantie. Dus dat hadden we afgesproken en dat deden ze niet in de jaren 90. En daar heb ik echt een... En toen kreeg ik ook die informatie niet. Want dan vroeg ik om informatie in van Milo en van de Broek zeiden ja, natuurlijk moet je die informatie hebben. En dat was vertragen. En ik kreeg het niet en vroeg je nooit. En dat is een truc, vertragen. Maar je eigen medewerkers, ik had dus op hen geen vat. Hè? Maar voor eigen medewerkers heb ik dan vat. Hè? En dat overkomt me niet. Want het waren... De medewerkers op BZ. Zo had ik ook iemand in de jaren 70 benoemd die een hele goede indruk op mij maakte voor een bepaalde functie. Dat was ook was actief binnen de VVD. Jong vond ik erg goed. Dus ik wil ook laten zien dat het mij niet om partijpolitiek ging. En ik kwam ook tot de conclusie in de jaren 90 dat het heel belangrijk is om niet een eigen assistent te hebben die vanuit die fractie komt. Want dat wordt de ogen van de fractie in plaats van. Hè? En zo zag ik anderen opereren. Dus pertinent niet.
Dus toen, toen Jan-Jaap Klein-Rensing weg... Oh ja, ik heb bijvoorbeeld als hoofdvoorlichting net zoiets. Hè? Dat is ook altijd het probleem. Dat ik Bram van Ooyik benoemd. Pure persoon. Ja, je moet ervaren, je moet kennis van zaken hebben. Hè? Dat is een combinatie. Kijk, als je dingen niet weet... En die ambtenaren dan, die blijven dan loyaal, maar voor die ambtenaren is het buitengewoon vervelend. Voor ambtenaren is het buitengewoon belangrijk hoe sterk een departement is in de onderhandelingen met de andere departementen in Den Haag. Dus zij moeten onderhandelen. Zij moeten met de ambtenaren praten, met die van de berg. Dan kom je ergens niet uit. En dan wordt het opgetild. Misschien naar de directeur-generaal of zo. En die dan met soms naar de minister. En als je weet dat als jij het niet voor elkaar hebt gekregen, je hebt het opgetild en het wordt daar allemaal maar verloren of weggegeven, dat is duidelijk ongeveer. Dus je moet ook onderhandelingen winnen om je medewerkers te kunnen inspireren. Dat geldt ook voor de minister. Dat geldt voor, tot de minister zelf. Als de ambtenaren weten, hij verliest niet zomaar. Hè? Je hoeft niet altijd te winnen, maar je moet behoorlijk wat winnen. Hè? Dat straalt op hen af. Lubbers leidde anders dan Kok. Lubbers was inderdaad de kan ik even met je meedenken persoon. Hè? Maar... Kok liet zich totaal niet overroelen. Kijk, wij hadden... Kok, zijn positie moest natuurlijk geleidelijk aan groeien, ook binnen de Partij van de Arbeid. Maar wij merkten wel, hij is een goede onderhandelaar. En als hij moet onderhandelen met Lubbers, dan verliest hij niet. Want hij was de minister van Financiën. En, kijk, Kok werd ook niet moe. Hij zal nooit zijn stem verheffen. Hij hield vol en Lubbers verloor debatten soms van Kok omdat hij moe werd. Eind van de avond. Ja. Kok niet. Tot een bepaald moment, met de WO ging het totaal mis. En dat. Toen hebben we alles moeten toegeven wat we niet wilden toegeven. Direct goed. Oh nee, dat was eigenlijk geen probleem. Kok stond er ook achter, terwijl hij nota bene minister van Financiën was geweest. Dus Zalm had het eerst met hem besproken. Dus er werd een gezamenlijk voorstel van Kok en Zalm om het zo te gaan doen. Het was de methodiek natuurlijk, waarbij je dus alles wat je dus aan overschotten hebt, dat wordt gebruikt voor andere dingen dan voor leuke dingen die je ook zou willen hebben, accepteer je. En het was van het begin af aan duidelijk dat het, zeker voor degene die dus overging naar het volgende kabinet, dat het opluchting betekende. Huh? En hij deed, nou en dan hangt het af van die gesprekken die je dan met Zalm hebt, want je hebt altijd je bilateraaltjes voor, hè, dat had je met Kok ook gehad. Dat ging met Zalm soepel. Zalm was een ander type dan Kok ook natuurlijk, dus hij kreeg heus wel zijn zin, maar het gebeurde op een soepele manier. Hè. Dus eigenlijk was het mes door de boter, hè. 8 jaar lang. Dus Kok komt bij mij en zegt, ik heb er maar 2 dingen voor je. Het is niet anders. Maar ik begreep wel, ik vond het dus doodjammer, maar zo loopt het in de politiek. Dus ik kon kiezen verkeer en waterstaat of milieu. Ik zei, nou dan kies ik milieu. En mijn intuïtie was, kijk, ontwikkelingssamenwerking is de zachte sector. Altijd tegen die EZ, de financiën, dat ligt me wel. Milieu is de zachte kant tegen verkeer, waterstaat en economische zaken. Dus dat ga ik doen. Ze komen niet meer weg. Dat was de makker van Vrom. Je bent een gedreven
geluidsfunctionaris in de directie van geluid en je komt nooit meer van geluid af. En dan ga je ook geloven dat, dat de hele wereld is maar één probleem, dat is geluid. En op BZ was dat fantastisch geregeld. 4 jaar wegwezen, hè? Dan ga je naar een ander land of je komt terug. Dat is te soms, hè? Maar bij Vrom was het, men zat geplakt. En van Mierlo, waarvan ik gedacht had dat hij daar wel aan... Nee, daar kwam er geen. Dus ik zat er wel, en ik had op het niveau tot aan directeur had ik wel veel goede vrouwen gevonden, ook kunnen benoemen, waar ik wel heel goed mee kon werken. Ook jonge vrouwen, maar ze kwamen niet veel verder. Dat is helemaal omgeslagen, hè, op BZ. Het is zo omgeslagen dat mannen niet meer verder komen momenteel. Dat is een inhaalslag geworden. Maar toen niet. Maar toen kwam ik op Vrom terecht. En toen zei hij, nou heb ik die macht om dat te doen. Maar ik zat er met een man en er zat één vrouw bij. Zodra er twee vrouwen zijn, is het heel anders in een groep van mannen dan wanneer er maar één is. Ik kan het niet uitleggen en niet verklaren psychologisch, maar dat is wel de ervaring. Kun je beschrijven wat het verschil is? Ze voelen zich met z'n tweeën. Dan is het niet alleen maar een mannelijke taal. En het was natuurlijk allemaal heel netjes, maar het gedrag is anders, vind ik. Goed, toen ging Den Dunne weg. Ik zei, ik ben een vrouw. Ik hield vol. Nou, dat was niet zo makkelijk, want hoe vind je dat? En toen hebben we Marianne Sint. Ja. En die heeft het echt heel goed gedaan. En dat was een beetje een risico, omdat hij natuurlijk bij de partij, was mijn voorzitter geweest toen ik vicevoorzitter was van de Partij van de Arbeid. En ze was natuurlijk eigenlijk weggestuurd door Kok toen met die WHO. Ik geloof dat we toen geplukt hebben uit Zwolle, maar ik weet niet meer precies wat ze toen deed. Nee, maar in ieder geval, nou daarna, maar in ieder geval, goed. Ze heeft echt heel goed gedaan als secretaris-generaal. Het milieu, dat was activistisch en dat was activistisch lastig soms. Want ik heb wel eens dat geluid bijvoorbeeld. Hè, toen ik werd minister en toen wat ga je doen? Zo, en dan had ik een persconferentie en toen liet ik mij ontvallen. Ik ga me nu wel bezighouden met milieuvraagstukken die echt belangrijk zijn voor bijvoorbeeld voor de gezondheid van mensen. Die voor de veiligheid van geluid ga je niet dood, zei ik toen. En, ik had meegemaakt in dat kabinet dat we continu bezig waren met Schiphol, geluid. En daar ben je gek van. Het was wel een probleem, maar ik wil ook andere dingen. Dus voor mij ging het bijvoorbeeld om de gezondheidsconsequentie van nieuwe chemische producten, om maar wat te noemen. Voor geluid ga je niet dood. Een opstand. Alle ministers van Milieu in heel Europa waren activisten. Dat was ik ook. En of je nou in een rechtse regering zat, in Italië, je had een linkse, een communist, was minister van Milieu. En alle ministers van Milieu waren activistisch. Die wilden wat. En je ging elkaar ook zien als bondgenoten. En we hadden een soort van gemeenschappelijke vijand. Dat waren thuis de ministers van Economische Zaken en zo. Hè? Dus die hielp elkaar ook. Dus je moet dus politieke feeling en politieke ervaring hebben. En je moet ook echt een missie hebben. Je moet er voor de mensen zijn. En die missie hoort te zijn, maar dat vind ik. Dat de mensen er wat aan hebben. Dat is heel algemeen geformuleerd. En dan heb ik altijd een referentiekader gekozen. En dat probeer ik ook altijd weer aan mijn studenten duidelijk te maken wanneer het gaat om ontwikkeling. Je referentiekader is de zwakste. En dat leerde ik van Den Uyl. Dat is een van de dingen die ik nooit vergat. We zaten te praten over de gasprijs. Die moest omhoog. Oliecrisis. En we hebben tot 4:30 in de nacht zitten, want de Uyl wilde niet
gaf niet. En Lubbers voor 100 nodig. En de uil wilde niet. En de uil, hij zei voor ergens midden in de nacht: jongen, luister nou. Denk je nou eens in die bijstandsmoeder in Groningen, driehoog achter. Ongetrouwd, hè? Ze hebben bijstand, hè? Ongetrouwd, ongehuwd. Nou, die vrouw, die moet dat betalen. Kan niet. Nou goed. En voor hem was het referentiekader de consequentie van je beleid, of opties, voor de zwakste. Knap. Ik weet niet meer wat we beslist hebben. Maakt niet uit. Hè? Dat was het referentiekader. Ik zocht altijd de net afgestudeerde jonge mens. Omdat mijn ervaring geleidelijk aan was dat de veertigers die zijn een beetje vastgerost. Niet altijd met heel erg generalisch. Maar zeker toen ik later 6 jaar lang ik was natuurlijk secretaris-generaal van de UNCTAD, assistent. Dus ik had... En dan zag ik al die veertigers die zaten aan hun eigen carrière te denken, het eigen inkomen. Dat zat zo prachtig in Genève. Je wilde nooit meer werken, je zat daar vast. Huh? Dat was ook een van de redenen waarom ik na 6 jaar wel weg wilde. Ik wilde weer naar het leven, naar de politiek. Ja. En daar. Dus jonge mensen, ze weten de nieuwe dingen. En ze hebben een andere kijk, een nieuwe kijk. Dus daar wil ik wel mee werken. Je moet bereid zijn om echt al die 16 uren per dag daar volledig jaar in en jaar uit voor te geven. Dat kost heel veel. Thuis. Kost heel veel. We hebben het volgehouden. En dat gelukt is, dat komt door mijn vrouw. Dus daar ben ik heel dankbaar voor. Zij heeft voor de kinderen gezorgd. En mijn dochter is ietsje ouder dan mijn zoon. En die zegt van, je was er nooit. Ik ben heel goed met mijn dochter. Maar ze zei, je was er niet. En soms maakt ze dat soort opmerkingen nog wel. En mijn zoon zegt wel best mee. Huh? Maar zij heeft het gedaan. Ik keek ernaar. En ik was natuurlijk heel goed met mijn kinderen. Maar het dagelijkse. Huh? En dat kan heel veel mislopen. En dat het niet misgelopen is. Het was spannend, maar dat het niet echt is misgelopen en dat we bij elkaar zijn, dat komt in belangrijke mate door. En dat is wel van belang. Het is een heel ander advies dat je misschien van me verwacht, is zorg dat je een hele goede, als je een thuis hebt, als je helemaal alleen bent, is het natuurlijk wat anders. Rutte misschien, maar als je een thuisbasis hebt, dan is er een conflictmogelijkheid, echt. Die is er. En dat moet. Ik zou je adviseren om het heel goed uit te spreken van tevoren. Dat heb ik niet gedaan. Zodat het wat dat betreft veilig is en dat je weet waar je aan toe bent. Maar die conflictmogelijkheid tussen je volledig aan je werkgever en thuis. En je relatie, ja, die is er nog steeds natuurlijk. Vooral naar kinderen, zowel als naar je echtgenoten of echtgenoten toe. Dat is wel een advies wat ik zou willen geven. Dus bezin voor je eer je begint, maar doe het wel. Maar besef dat een ander daar heel gauw de dupe van is. Heel gauw.